Guys, ons is terug. Weg. Ons is terug. Julle kan sien, bly met onder my. Dat wat ek hier sê, is sê ekkie. Misschien die mic skuld, dis die mic. Facts. Alles bly op die mic. Everything, bro. Nee? Alright. Everything here. It's not me. I've never done it in my life. Never will do it. I'm a different man. Ja, bly met onder my. Keep it in the back of your mind, please. Guys, die mamma laat hang jong. Never in my life will I do that. How you doing? You good? Nee, ek is terug sien, ja, begin ze weer Engels. Video's begin die Engels. Nee, ek is goed. Dis die tweede episode. Oh. Dus gaan nie stoppen. Eerstes was te nice, Eerstes was goed geweest. goed. Feedback was Nice. positief, Oh, nice oral. Facebook, TikTok, Instagram, oh yes. YouTube. Ja, dat was nice geweest, bro. En dan niks. Niets naar jou kant terugkomen. Soos, die mensen wil inbox, dat en dat, joh, hij is curious, is mal en niks van hij niet. Maar is er nog iets niets, though? But Hoe bedoel zij? dat ik klapper. Hoe bedoel zij? Voor die video krijg ik nog zulke goed. Zo, maar na de video ook zijn nou. Of net 1 of 2 want je zegt dat that's crazy of oh joh, jullie snacks of it's about time. Zoiets, man. Nee. Ja, het was nice geweest. Het was mooi of ja, maar hij is toch de nice. man liggen alweer. Huh? In de earrings? Wat van? Dat was hij nou aan niet. Toen ons nou bizarheid gezet op het en zo. Als hij earrings ja niet. Zo wat nou? Of ik wil eten van mij van Biel. Zeg het weer op je. I Ja, zo mee, bro. I think you did. Ja. I think you did. Nee, dat kan niet zo niet, maar alles is goed, alles is rustig. Ja, bro. we calm. Ons is rustig hier zo. Yes, indeed.